zei, kom op, we zetten de deur, laten we niet kisten. Ik zelf heb er een hard hoofd in. Ik denk niet dat dit gaat worden. En op een gegeven moment stiet er van Bols wat 11 kilometer. Toen dacht ik, oh, nog 11 kilometer. Nou, ik denk dat de Bivesa. En toen ging weer eindje fiets. En toen stiet er weer een boer, nog 11 kilometer. Ik dacht van, nou, dit kind er niet weer wezen. We hebben toch al een hele, we fietsen toch vooruit, net achteruit. Hier komen ze. 2 mensen op een tandem. Dat is al vaker op een tandem. Ja, de handen gaan in de lucht. Even een groot applaus hier. Ja. Nou, hoe is het? Nou ja, hoe moet ik zeggen, boven verwachting. Ik voel er boven mee, maar wat, maar dan nog te zeggen van echt piepien, dat nee. De knibbels. Ik heb het lijst van de knibbels. Kun je ons beiden eens even nog aan? Kun je misschien hoe soepel dat nog gaat? Ja, dan moet je eens kijken, dat gaat zo mal, dat gaat zo best als wat. Het gaat wel knap. Ja. Het gaat bij jou al wel iets stroever dan bij Jan. Stroever, ja. Ik ga straks wel even naar de fysio. Nou, daar zit hij, het oude beestje. En nu gaat hij in het hok. Dat vind ik kleer mooi. Voorlopig net weer fietsen. Dat laatste stuk wie echt, toen moesten we even op het tosken. Ja, nou, er had toch even een momentje geweest dat er echt even een heel dood heen ziet. Dus kun je dat ik even vertellen? Ja, in Snit zie ik echt even, daar moesten we heel lang wachten met stempelen. En toen was het in één keer heel heet, dus ja, toen wou ik even, toen wou ik eigenlijk niet meer. Toen ben ik even van de fiets aan en toen ben ik op bankjes zitten gegaan en toen ging ik wel even pitrennen. Toen werd het echt even moeilijk, toen moest ik mezelf wel even, ja, weinig slip natuurlijk die nachten voor 2 uur en het is heet en hij is zeer kont en Ja, toen nou had ja, Jommie even... hek zei weer op, Pep. Ik zei, kom op, we zetten de deur, laten we niet kisten. We hebben nog even stempel. Gefeliciteerd! Gefeliciteerd! Je hebt het gehaald! Ja, en hier wederom de tandem. Ja, dames, gefeliciteerd! Super! En Jan, hoe gaat het met het sturen? Want daar zit je me nog even hoor in. Ja, ze denkt elke keer dat ik naast de dik Ja, dat zie ik, hè? Hij neemt hele scherpe bochten. Ja, Ja. een beetje weet je komt wat achteraan en dat heb je niet in de gaten. No? Ik heb ook een beker en vlak daar achterop. Dat ik zo even surruit, maar... En dan even naar het moment van de finish, want dat was net volgens mij ook nog een mooi moment, want je hing net in de gaten. Nee, we hingen net in de gaten. Nee, we fietsten en... nou ja, er stien wel een meeste te klappen, dus ik die even de handen omheen, want ik kan natuurlijk het stuur losletten. En toen zijn we zo'n eigenlijk afstappen Ja, en dan te jaren er doorheen rennen. Toen winnen we er al overheen. En we winnen net de laatste, nou, dus moesten nog 250 man binnenkomen, dus Ja, voor mij alles met. weet genoeg. Hier, nog één stapje. Een klein stukje. Ja, ietsjes. Een heel klein stukje. 20 centimeter. Ja, zo ja. En nou 2 stappen naar voren. Sorry, ik kom. Ik kom uit Engeland, Noord-Engeland, en daar hadden we geen windmolens. We hadden een watermolen in het dorp, door water aangedreven. En toen ik in Nederland kwam, gingen mijn ogen uit met al die mooie molens. En zodra ik de kans kreeg, ben ik op cursus gegaan in 1975. En was ik klaar. Nou, wij onderhouden de molen, liet onderhouden. We mengen het hiem. We houden de molen wat in conditie. Zo vaak als mogelijk even draaien. Is het wat een leuke vent, die Martin? Ja, prachtig. Ja, en zeer fanatiek. Hè? Hij maait meer gras dan ik. Dat is het meeste werk zomers, gras maaien.
's winters mogen we malen, dat is het mooie werk. Oh ja. Nou, grasmaaien heeft u een hekel aan. Nee, als het mooi weer is, dan trek ik mijn kleren uit en huppakee. Ja. Kleren uit? Ja. Dan komen we dan eens weer. Dus en de blow je hem nog wel even aan? Nou, ik zeker. Ja, ik ben nog net zo oud, dus ik ken nog even, en als het kan, dan blow ik nog even terug in. Ja. En ik hoop dat John ook nog zo lang mogelijk bloot. Ja, want molenaars worden in het algemeen hier zeer oud, hè. Ja? Het houdt je fit, al het trappen lopen en gras maaien en heen en weer rennen. Ja, precies. Ja. Ja, maar je was draven dan? Nou ja, om voorbij de Wjurk te komen, hè. Het is leuk als het de eerste beste plaats van de Wjurk. Ja. Anders is het net zo grappig. Doe eens. Nee, ik probeer het net, had ik nou al tegen gedaan. Nee, dat doen we net. Dit is net jackass, toch?